De VHP van voorzitter Chandrika Prasad Santokhi heeft als Bvl Voorzitter Mangre gevraagd om de VHP te ondersteunen. Mangre die komt waarschijnlijk op de lijst van de VHP in het district Wanica. Over haar stap, daar heeft ze vandaag meer verteld op een persconferentie. En ze is er verder ook nog ingegaan op het schrijven van de 21 vakbonden. Als Bvl heeft dit schrijven ook ondertekend, welke is gegaan richting de minister van Financiën. De minister die kreeg er tot 25 maart 2020 de ruimte om antwoord te geven op dit schrijven, wat het schrijven precies inhoudt en wat de bonden precies zullen doen. Daarvoor voeren wij u ook naar als Bvl Voorzitter Mangre. Afgelopen maandag een bestuursvergadering gehouden en woensdag hebben we gisteren met de shopstewards vergaderd. En ik wil vandaag uit de doeken doen dat ik vanaf vandaag mijn intrede gaat doen in de politiek. Ik ben door de partij, de VHP, gevraagd om mijn bijdrage te leveren. En ik ben een aantal keren benaderd geworden door een aantal politieke partijen. En ik heb uiteindelijk de beslissing genomen om op een andere manier de belangen van de leden te behartigen. Maar niet alleen de leden. Het gaat om het totaal onderwijsveld. Het gaat om de werkers. Het gaat erom dat ik mijn scope wil gaan verbreden. Niet alleen voor de leraren, maar voor de totale samenleving. Ik heb daarom eerst een bestuursvergadering belegd. Gisteren hadden we een shopstewardsvergadering en de bestuursleden en de shopstewards, dat zijn de key persons op de scholen, hebben hun zegen en hun goedkeuring gegeven aan het feit dat ik eigenlijk de intrede doe in de politiek. U weet, ik heb in het vooruitzicht hebben we dus de verkiezing uitgeschreven als bestuur. De voorbereidingen zijn al gestart. We gaan de bestuursverkiezingen uitschrijven voor augustus, de eerste week van augustus van dit jaar 2020. We zijn bezig het bestand te digitaliseren, de financiële verslagen in orde te maken, de jaarverslagen in orde te maken, zodat dat in een goed en vlot proces kan worden overgedragen straks. Het is natuurlijk voor heel wat mensen een verrassing. Ik heb zelf gezegd, ik heb altijd aan de kantlijn gestaan. Op den duur wordt er een beroep op je gedaan. We hebben ook gemerkt dat we zeker met deze minister een aantal brieven hebben geschreven. En we krijgen gewoon geen antwoord. Ik heb bij de laatste meeting met minister Verrier ook aangegeven dat er brieven liggen vanaf november, december van vorig jaar. En tot nu toe hebben we geen antwoord gehad. En ik had begrepen dat de directeur erop zou reageren, maar zelfs de directeur reageert niet op die brieven. U begrijpt dat we niet op deze voet door kunnen gaan. Maar ook wanneer we leden dus oproepen om in actie te gaan, dan is het dat er rancune wordt toegepast, represaillemaatregelen, disciplinaire maatregelen worden getroffen richting leerkrachten. Dus we hebben ik heb nu voor mezelf gekozen en ik wil aangeven dat dit een persoonlijk besluit is van mij. Ik heb ook met de advocaat gecheckt, zeker met 2 advocaten. Het is niet in strijd met de statuten, met de huidige statuten, nog van de Bvl, nog van de ALS. Het is mijn persoonlijke recht. En het is een vrij recht van mij, een persoonlijk recht om mij te committeren aan een politieke partij. Iedereen heeft een politieke kleur. Ook al was dat niet zo kenbaar. Maar ook de bestuursleden hebben hun politieke kleur. Alleen maak ik het vandaag bekend. Alhoewel het
algemene, vrije en geheime verkiezingen zijn. Maar het is belangrijk dat u het zelf van mij hoort, dat ik per heden de politiek instap en actief mijn bijdrage ga leveren. En ik heb eigenlijk gekozen om dienaar te worden van het volk. Ik heb gekozen voor de VHP, omdat wij, zeker wat betreft de Bvl en de ALS, we zijn vooralsnog bijna, we treden op als een advocaat van de leden. Als de leden problemen hebben, dan gaan we met die problemen naar de minister, we bespreken het. Maar voor wat betreft de verbetering van de kwaliteit van onderwijs, dan willen we dat op een hoger, zeker ik wil dan dat op een hoger niveau tillen. En u weet dat als je dingen op een hoger niveau wil tillen, dat dat dan op een politieke agenda komt. Omdat wij als Bvl en als altijd hebben gezegd, wij willen dat er meer wordt geïnvesteerd in ons onderwijs. We willen dat onderwijs prioriteit nummer 1 is. En het is niemand onbekend dat de politiek het beleid bepaalt. Vandaar dat ik van mening ben, en ik heb ook aan de leden gezegd, aan de shopstewards gisteren en ook aan de bestuursleden, van het is mijn persoonlijke keus. Daarom heb ik ook verkiezingen in het vooruitzicht gesteld. De periode die de politiek mij nodig zal hebben, dan zal ik die periode mij laten waarnemen door de ondervoorzitter van de Bvl. En dat zal zijn de heer Ramnat. Hij zal dan de waarnemend voorzitter zijn. Natuurlijk zijn er in de gelederen leden die voor alle politieke partijen, bij alle politieke partijen thuis horen. Nou, ik laat mij dat goed zeggen. Er zijn leden van verschillende politieke partijen. En we houden rekening met dat gegeven. Niet iedereen zal happy zijn, want we kunnen ook niet iedereen happy maken. Het is mijn persoonlijke keus en daarom heb ik gezegd, de verkiezingen zijn daar. En als we in alle voortvarendheid de dingen in orde hebben, zeker de randvoorwaarden die nodig zijn om de verkiezingen uit te schrijven, dan kunnen we ook een vervroegde verkiezing uitschrijven. Ik heb nu ook op agenda staan een algemene ledenvergadering die gepland is voor donderdag 19 maart. Dat is gewoon een verdaagde ALV van vorig jaar van november. En we zullen dan kijken hoe ver we zijn om dan te kijken of we vervroegde verkiezingen kunnen uitschrijven. Maar vooralsnog heeft de algemene ledenvergadering het besluit genomen dat de vervroegde verkiezingen komen in augustus 2020. Oké, een andere mededeling die ik ook heb is dat we als gezamenlijke vakbond, de Bvl en de ALS, maar samen met andere bonden, ik denk 19 andere bonden denk ik, hebben we een brief gestuurd naar de minister van Financiën. En u weet dat we sinds 2014 aan de weg timmeren voor belastingverlichtende maatregelen. En u mag zelf optellen en aftrekken hoeveel jaren dat al is. En dat zijn nu al 6 jaren dat we bezig zijn aan de weg te timmeren om dit voorstel eigenlijk dat we op tafel hebben, dat van de grond komt. Nou, we hebben als Bvl als de brief mede ondertekend en ik wil aangeven dat ondergetekenden zijn bij deze genoodzaakt een ultimatum vast te stellen dat inhoudt dat indien uiterlijk 25 maart 2020 niet is overgegaan tot de uitvoering van het toegezonden voorstel, bovengenoemde organisaties onherroepelijk in actie zullen gaan. En dan gaat het om de bonden, de C47, Fernandes Botteling, Hakerin Bank, Surinaamse Bank, Centrale Bank, VCB, Nationale Ontwikkelingsbank, ABBS, Self-Reliance, Organisatie voor Werknemers bij Assyria, Parsasco, Ogane, Bondpersoneel Stichting Bosbeheer, Bondpersoneel Luchthavenbeheer, de Staatsolie, Bondhaven en Loodswezen, de Bvl, de ALS, Bondpersoneel Algemene Statistieken, Surinaamse Waterleiding, Werknemersorganisatie en de Federatie van Agrariërs van Landbouwers. Het zijn alle bonden die deze brief hebben mede ondertekend. De brief is, als het goed is, 27 februari is het gedateerd en het is gericht aan de minister van Financiën en de heer Hoefdraad. Dus ons ultimatum is 25 maart. Als er niet wordt ingegaan tot de uitvoering van het voorstel, dan gaan wij onherroepelijk in actie.
Al geruime tijd werd er gespeculeerd dat die politieke banden onderlopen. Hoe lang bent u al lid of actief lid van de PHP? De partijleiding heeft me pas gevraagd, dus ik ben pas lid geworden van de partij. Nee, ik heb niet gesympathiseerd met de partij. In elke hoedanigheid dat ik op meetings was. Ik was laatst ook bij DA91. Ik ben geweest bij NPS in Groenjari. Dus was het in de hoedanigheid van voorzitter Bvl als. Dus ik ben ook geweest naar DA91. Ik ben voor zondag nog uitgenodigd voor DA91 en ik was bij NPS. Dus ja, ik heb niet gesympathiseerd met politieke partijen. En wat is de voornaamste overweging geweest voor het besluit, voor uw besluit? Het moment waarop u zei, nee, vandaag stap ik de actieve politiek in. Ja, dus ik was altijd nog in een wellens en niets, maar vanwege het feit dat je steeds stagnatie, je komt eigenlijk niet vooruit. Dus we zijn hier, er zijn zoveel problemen in het onderwijs, maar je staat er eigenlijk machteloos tegenover, want communicatie is een two-way street. Ik kan niet met die brieven voor het ministerie gaan staan om te zeggen, oké, ontvang me hier. Dus ik schrijf brandbrieven, maar hoe lang wil je blijven schrijven? En de problemen die worden nog groter, elke dag. Ik heb gisteren nog gevallen van een dorp, van Douatra, dat leraren me bellen. In alle omstandigheden, er is geen drinkwater daar. En gewoon zei het ministerie, een hoogzwangere vrouw die moet gaan sjouwen met emmers water. Ik bedoel, hoe doe je dat? Ik heb zo gezegd, nee, dat doen jullie niet. Maar als je niet communiceert, hoe wil je dat die problemen worden opgelost? Het probleem van het binnenland is nog niet opgelost. Het probleem ILO is nog niet opgelost. Zoveel problemen hebben we nog. En elke dag worden die problemen nog groter. Hoe willen we dat oplossen? Dus ik zeg, dit is het momentum voor mij nu om te zeggen, ik wil niet meer aan de kantlijn blijven staan en mijn actieve bijdrage leveren. U bent ervan overtuigd dat met uw intrede in de politiek dat de zaken die u daar heeft aangedaan zullen veranderen? Ik wil op mijn eigen manier, het hangt van de partijleiding af, om die bijdrage te kunnen leveren. Ik kan vooralsnog eens het koffiedik kijken. Maar ik zal in elke bijdrage, ik ben zelf wetenschapper van huis uit, ik wil die bijdrage wel leveren om te helpen nadenken hoe we de problemen in het veld en de onderwijsproblemen kunnen oplossen. Nog een laatste vraag. U sprak over vervroegde verkiezingen. Wil dat zeggen dat u een stap zal terug doen als voorzitter van de Bvl? Nee, ik laat me voor deze periode waarnemen. De periode die de politiek mij nodig heeft om mijn bijdrage te leveren. Maar de randvoorwaarden zijn nog niet in place. Ons bestand is nog niet gedigitaliseerd. En u begrijpt dus dat mensen die moeten komen stemmen, je een contribuerend lid moet zijn. Nu hadden we wat problemen met de banken, omdat we de mensen van de ALS waren bij Surichange. Een aantal banken hebben die band niet meer met Surichange, dus we zijn nu bezig met de banken om te kijken hoe we dat proces kunnen versnellen. Maar u begrijpt, er gaat tijd in zitten, want de bestuursleden zijn niet fulltime vrijgemaakt. Dus alleen in hun vrije tijd, wanneer de bestuursdagen, kunnen wij die zaken doen. En we zijn bezig de jaarverslagen in orde te maken, de financiële verslagen. Ik ben maar amper 12 maanden voorzitter. Ik kan niet alles ik probeer alles in een snelvaart te doen, maar ook alles kan ik niet direct doen. Ik ben maar amper 12 maanden voorzitter. Ja, meneer Ganesh. Ik dacht dat een van de issues die u misschien ook zou aankaarten, dat jullie ondersteuning weer zouden geven aan de protestmanifestaties van morgen. Want we merken dat de heer Vliet nu juist duidelijk aangeeft dat hij onderwijsgerelateerde problemen daar zal aankaarten. Ja. Doen jullie morgen weer mee met de acties? Ik heb gezegd, we hebben vooralsnog geen oproep gedaan als BVL en ALS. Maar alle leerkrachten mogen meedoen aan de protestactie. Het is hun democratisch recht. En zij maken gebruik van hun grondrecht. Maar we hebben als vakbeweging een standpunt ingenomen. Omdat wij ook als vakbeweging onze eigen protestactie hebben. Maar u begrijpt, ik kan niet. De afstemming is ook een beetje laat geweest. Ten aanzien van de datum van morgen. Ik was ook een week met ziekteverlof. Dus dat ging liep een beetje klem. Maar alle leerkrachten mogen wel op eigen titel de protestactie ondersteunen. Dat is ook goed recht. En heeft het ministerie sancties getroffen tegen de leerkrachten die hadden meegedaan met de vorige actie? Ik heb niet gemerkt dat er sancties, disciplinaire maatregelen zijn getroffen. Maar het ministerie kan ook geen disciplinaire maatregelen treffen. Ik heb eerder aangegeven, we wonen niet in een dictatuur. De leerkrachten zijn ze hebben de school na 10 uur verlaten, hun dag is gedekt.
2, ze maken gebruik van hun grondrecht. En je mag vreedzaam protesteren. Dat is een grondrecht van elke burger. En daarom heb ik ook gezegd, alle leraren die de protestactie van morgen willen ondersteunen, het is hun goed recht. Je kunt er niet aankomen.